Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Dit is kort, letterlijk kort. Ben ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Oké, kijkers, ik heet u van harte welkom. Mevrouw Ann was vandaag hier, thuis bij u. En er gaat een spraakbericht rond op Facebook, social media, over een man die tekeer ging. En heel wat uitspraken heeft gedaan, racistische uitspraken, ook tegen de heer Ashwin Adin. Wat is uw visie daarover, of oogpunt daarover? Goedendag, laat me je volgers even groeten en fijn dat je er weer bent. Om eerlijk te zijn, ik heb dat niet gevolgd, maar als u aangeeft dat dat op social media circuleert, wat racistische uitspraken in die trend over collega Adin, dan kan ik in één keer zeggen dat dat niet de NDP is. En als dat zo is zoals je dat aangeeft, zal ik ten zeerste moeten afkeuren. Maar in deze tijd denk ik niet. En ik denk het niet. Ik ben van overtuigd dat we geen tijd hier aan moeten besteden. En als dit toch gebeurt, heb ik het al aangegeven. Want het is verkiezingstijd. Je hebt 60.000 zoveel. En het is meer gaan groeien, meer gaan groeien. Het enige wat ik kan zeggen, dit is niet de NDP. De NDP is een partij en vandaar dat ik vanaf 87 als Surinaamse vrouw van Javaanse kom af, consequent in de NDP. Wat je net de vraag stelt over racistische uitspraken, niet voorkomt. Wat het betreft is die uitspraak van onze wijle voorzitter duidelijk. Misschien kan ik ook die video voor u opsturen, maar het is hard duidelijk. Dat komt niet voor in de NDP en dat zien we ook op onze kandidatenlijst. Dus wij werken hard om de overwinning te halen en we gaan het ook halen. Daar ben ik ook van overtuigd. Dus er is geen tijd om dit soort dingen aandacht te besteden. Maar als u me vraagt, geef ik wel daarop antwoord. Want dat is niet de NDP. Wij gaan voor ons geliefd Suriname hard moeten werken. En gegeven het nu verkiezingstijd is, iedereen raakt verhit, tongen lopen los. Ja. Weet u, zou ik niet te veel tijd aan wijden. Onze goal is nog 2,5 week maximale winst halen voor de NDP. Mensen overtuigen voor die verandering. En ik zeg erbij, die verandering moet verbetering brengen voor elke Surinamer. Dus denk nou dit, en dat is niet de NDP. Ons geliefd Suriname moeten voorop stellen en alle Surinamers horen erbij. Goed, en mevrouw Ansari, hoe staat het met het voorbereiden richting de verkiezingen? Voorbereidingen gaat goed. Als je mij volgt, 's morgens ben ik in het westen van het land. De volgende dag ben ik in het oosten van het land. Dus om de boodschap waarom voor de NDP te kiezen. De NDP, want Charwan change kon in het beleid. En a change moest ja verbetering ala Sranamang. Het is niet eenvoudig, die landelijke evenredigheid. En ik denk dat elke kandidaat zich van moet overtuigen en erkennen. Maar we zitten in een transitie wat het nieuwe systeem betreft, namelijk landelijke evenredigheid. En code duidelijk. Voor de derde kandidaten is dat landelijke evenredigheid. Dat want taki wishek motoni keri, smafu abina kan stemt op jou. En daarnaast, wat de RR betreft, want mensen raken in de war. Ik ben op Albina, mag ik op die RR van die keri stemmen, want die is mijn familie. Nee. Alleen waar je
plaats gekandideerd op resortniveau. Ding mansa etang ina resort dat die al stemt op RR kandidaat. En a verschil ook toe in een nieuw systeem. Voorzie je vloggo alle 15, 17 of 13 zei je ambi in uw resort like RR kandidaat. Maar no na ook toe je vloggo wang RR. Natuurlijk je go kiezen in een resort smana ding smasa you ababribi dat e chawan verandering e roko gi a resort dat je moet stemmen. Dus duidelijk, landelijke evenredigheid geldt alleen voor de DNA-kandidaten en RR-niveau zijn slechts mensen in een resort Petang. En miwan chawang verzoek, die alasma. Het is 2,5 week die a verkiezing. Ik herhaal, we hebben geen politieke vijanden. We zijn allemaal Surinamers. Code sportief. Ga voor waarom je op de lijst wil gaan. Ga voor welke verandering je wil. No kosma kandra. Tak op basis van feiten voor zijde je moet stemmen. In dit geval Mina NDP voor de NDP. Kleur paars. Ansadi is op nummer 5 op DNA-kandidaat. If je loopt Ansadi, dat je stemt op nummer 5, lijst 9 van de NDP. En ik haast me alle 50 kandidaten, NDP aan 50, Weilen, Belfort, no Demoro. Dus er zijn 50 kandidaten op DNA-lijst. En alle 50 zijn volwaardig om naar DNA te gaan. Jonsro a structuur op de man. En uiteraard, Ansadi nummer 5, stemmen op 5. Alsjeblieft, Sranamang, sportief de verkiezing ingaan. Na 2025, omus roko nanga alla Sranamang, alle partijen, fuchar a kondre dis na grotere hoogte, fuchara kenki, dat verbetering kongi alla Sranang. Ciao, nummer 5, Ansadi, lijst 9 van de NDP. Thank you. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo pijnig man, maar de man is veilig staan. Die Frenti route door Robaka. 11 mei moederdag die alla mama in Amsterdam. De Beko Theater, Nes 75. Met het prachtig stuk Kuku Magda Nanga Kondere Aisa. Magda, no be artiremos como sabe kisi. Fu encontre Aisa. Uko lukuleri dansi prisiri. No afronto yu kulturu. Nanga different route famiri.
Die vriend die route familie, Bas Berg en vriend Nangawa Rimbo Crioro in loop 3 uur Bacadina. Surinaamse keuken aanwezig. Juan Sabi van Atoridis Egomorofara. Buy je kaarten online voor maar €23 of eventixshop/SFRYBWZN. Telefoon 020 3300 670 en aan de kassa-tickets verkrijgbaar Kuku Magda Nanga Kondre Aisa. Bahayu Karta no! Mama hoor baka Juno. Allez.